mist die just op oud-jaarsjoen van grutte ravages op de Frieske sneldieken zwargen. Op de A1 bij het Heerenveen en de A32 bij Akrum kwamen tientallen auto's in een kettingbotsing te lonen. Op de A32 met een dodelijk slachtoffer ten gevolg. Het is van de morgen betiet nog mistig op de A32. Als de politie van verder onderzoek waarom gaat naar het plak van de kettingbotsing bij Akrum. Krijgt na 1 uur vanmiddag wordt de dik weer vrij jong voor het verkeer. Just de jong na de botsing zit het er zo uit op de A32. De ravage is grut. Ik kom vanaf Heerenveen, deze kant op. En ik moet deze afslag hebben. Nou, bij Heerenveen daar was het mistig. Toen was het hartstikke helder. Ik rij hierin, het was ook helder. En in één keer was het klaarboem. Dus ze komen met 120, 130 aan. Ja, dan is er geen hou aan, hè. Dat is aan de ravage ook wel te zien. Dat zijn flinke klappen geweest. Het valt me nog mee dat de meeste mensen hier gewoon aan de kant stonden te kijken van wat gaat er gebeuren. Een 58-jarige vrouw uit Dokkum komt bij het ongeluk om het libben. De mensen met lichte verwondingen worden door de helpdiensten bij een squalle in de buurt onderbracht. Nou, de mensen die ik hier zie, hebben vol gelukkig mij wel wat kneuzingen. Van de veiligheidsgordel letsel, want het komt helemaal klem te zitten. Maar je hebt geen ernstige verwondingen aangetroffen. De dichte mist wordt door de politie als de grote oorzaak van het ongeluk gezien. Ik op de A1 bij het Heerenveen zwargen de mist voor een botsing met een protte auto's. We kunnen aannemen dat ook daar de dichte mist de reden van is geweest. Daar zijn ook meerdere auto's tegen elkaar aangebotst. 8 mensen zijn hier ook met lichte of zwaardere verwondingen naar het ziekenhuis vervoerd. En alle andere mensen die betrokken zijn bij het incident die zijn opgevangen in het HJ-hotel. De oorloer in de file stond en toen ben we hierheen gestuurd. En toen ben wij daar niet meer verder. Dan maar even een nacht pakken. Even een nacht pakken. En dan wat een oren, nee. Nou, ja, het is een beetje stay-oké achter, dus ik ben heel gezellig. Ja, dan lees je niet in de cel. Ja. Er is iemand omkwam en die familie die zit nou het een heel oortenij dan. Maar dit gemis, dat is vreselijk. Hè? En alle gewonden en zo. Dus, hier zitten hier veilig. Wij zitten hier hartstikke fijn. Ja. Helemaal mooi. Dat is een plakje voor uw regelaar. Ik zie dat jullie overal bedden wegslepen. Alle matrassen die we kunnen vinden en alle dekens en kussens die in het hele hotel te vinden zijn, die zijn vannacht bezet. Ja. Hoeveel mensen hebben jullie hier zitten nu? Ik zal nog echt even moeten checken in het systeem. Dat moeten we zo gaan tellen. Maar dat, veel? Ja, dat is voor ons dan heel erg veel. Dat hadden we niet op gerekend met de auto. Friesland belibben vannacht verder een relatief kalme ierwissel, met net al te volle gewelds- en vuurwerkincidenten. Dat zei de politie. De relatieve rest kwam goed uit, want de politie de handen vol onder de afhandeling van de grote kettingbotsingen. De ierwissel 2019-2020 stief voor de Friese politie vooral in het teken van de 2 ernstige auto-ongelukken op de A32 en de A1. Zeker bij de start van de avond was het gelijk al ontzettend druk. En inderdaad hebben wij heel veel inzet gehad op de verschillende ongelukken die hebben plaatsgevonden. Was er nog wel genoeg bezetting over voor alle andere taken? Nou ja, het voordeel is dat qua openbare orde is het heel erg rustig gebleven. Dus we zijn met verkeersincidenten heel erg druk geweest. Maar qua echte openbare orde problematiek is het rustig gebleven. Het is nachts stiet bekend om de ongelukken met vuurwerk en die winnen de disse ierwissel ek. Een meisje in Dronrijp, 8-jarig meisje. Zij heeft vuurwerk onder haar kleding gekregen en zij is naar het ziekenhuis gebracht. Het is ons onbekend hoe het nu met haar gaat, maar het is wel als gevolg van vuurwerk verwond. Daarnaast nog een 23-jarige vrouw in Heerenveen die oogletsel heeft opgelopen als gevolg van vuurwerk. Bij de ierwissel van 2 Verlien was in Ljouwert de politie nog de brandwacht beschermd tegen agressieve buurtbewoners. Zulke incidenten winnen de disse ierwissel in Friesland net. Ja, op zich is dat goed verlopen. In Friesland hebben we geen meldingen gehad. In Groningen zijn er wel 2 meldingen geweest. Eén van een vuurwerkbom die onder een brandweerauto is gegooid. En daar is een collega van ons licht gewond bij geraakt. En een ander incident waarbij een lawinepeil is afgeschoten in de richting van 4 collega's. De Frieske brandwacht is de oude oorties dag en nacht maar nog 83 keer uitrukt. Dat is een stuk minder vaak als verliezen hier. De Frieske ziekenhuizen hier het wel een stuk drokker, maar dat kwam vooral door de 2 grote ongelukken.
Gelukkig waard het najaar ek heel feestelijk begon bij gelijks in Surhusterveen. Al 12 jaar is een groot tentenfeest in het dorp. Het wapentje van de Lismo-partijzoen. De hagelnije burgemeester van Achtkarspelen, Oebele Brouwer, valt mij sinoors in de boeter. De sfeer in Surhusterveen is goed en de tent erin staat gewoon vol. Het feest is onder andere mogelijk maken door financiële stiepen van de gemeente. Maar als doel de skeertrog van de Lismo-partijzoen te verminderen. Er komen meer dan 1000 jeugd, al je biembekoor, goed georganiseerd. En wat je feest had, die rent net vernield door stritten. Ik ben 12 jaar alleen begonnen. 13 jaar alleen het een product vernield worden. Burgemeester van de toenmalige burgemeester van de Zwan zei dit wordt net weer. Meestal binnen van erop een vereniging, kan je dus helpen. Wie door wat, jem door wat en dan maken we zien of we er een mooie, een beter geheel van krijgen en dat we minder vernield worden. Nou, en dat slagen we al dol hier. Het is voor de meeste keer volle gezelliger. Maar het is ook voor de meerskip. We hier nou, je helft gezegd, zeg ik al, 10.000 euro skeer in het verliezen. Nou kist als gemeente een dofke Jan om zoiets mogelijk te maken. De jeugd had een geweldige jong en het doet voor de meerskip ik vertuten. De stikstofperikelen binnen een rieke inspiratiebronnen van gewoon oud-Iersploegen, zei ik op de volgende in Drachten dat vergees Iepenbier vervier als oplossing ondroegen waard. Eigenlijk een beetje navolging van Luxemburg. We zijn gratis Iepenbier vervier, zeker met regen op het stikstofprobleem. We zijn, dit past daar heel mooi in. Dus daarom gratis vervier, waar de bushalte hier op de volgende regal plakt van je kan instappen. Dat zou een heel grote stikstofproblemen behelpen. En om dat te illustreren had oud-Iersploeg 2 oude bussen en een hierste tram ophellen. Het is een behoorlijk groot verschil met de raceauto's die te vliegen hier staan. Ja, dit gaat net zo goed. Zeker de bouwjaren zit er geen gang in die zin. Maar dit helpt het milieu en het stikstofbeleid wel, denk ik. De uitviering van de stunt is wel wat onpas naar aanleiding van het versterren van de 16-jarige dragster die het verleden weekend delstutsen waard.